Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom bij Omroep ZVL. Mijn naam is Nicole Wieme. Vanavond heb ik bijzondere gasten aan mijn tafel zitten die de motors zijn van een heel bijzonder verhaal. Met wie heb ik hier vanavond genoegen? Mijn naam is Mariska Kestelo. Ik ben Joke van Willenswaard. Ik ben Jorn Markenhof. Dit zijn de motors van Westerlicht. En die hebben te maken met het woord kanker. Dit is een beladen woord, maar Mariska, Joke en Jorn gaan er vanavond van alles over vertellen. Dat klopt. Ja, zeker. Mijn naam is Mariska en ik werk als manager voor de stichting Westerlicht. Wij hebben 4 locaties over de hele provincie Zeeland. Eentje in Hulst, in Tolen, in Zierikzee en in Middelburg. En ja, wij zijn er eigenlijk voor iedereen die kanker heeft of heeft gehad of voor de nabestaanden. En ja, wij organiseren activiteiten, we zijn er voor lotgenoten. Ja, we doen eigenlijk alles om de kankerpatiënt en de naasten te ondersteunen zodra ze eigenlijk uit het ziekenhuis komen. Dus we verleveren geen zorg, maar het is eigenlijk alles nazorg. Nazorg. Mariska, jij bent daar niet zomaar mee gestart. Nee. Kan je daar iets over vertellen? Nee. Ja, helaas komt bijna iedereen krijgt iedereen te maken met kanker. Op dit moment zijn de cijfers echt schrikbarend. Ja. Boven de 60 is het maar liefst 1 op de 2 en beneden de 60 1 op de 3. En op 15 juli 2021 ben ik mijn man verloren aan de gevolgen van een hersentumor. Een paar maanden eerder is mijn schoonvader overleden aan de gevolgen van darmkanker. Dus ja, we krijgen allemaal op een dag. Ja, helaas wel, ja. Dus daarom zet ik mij met passie in voor dit initiatief. Omdat ik zeg van ja, ik heb het gemiste steun van lotgenoten. En ik wil niet dat mensen hetzelfde weg doorlopen zoals ik. Dus daarom zet ik mij sinds januari 2024, niet alleen ik, maar samen met de vrijwilligers zet ik mij in voor iedereen die er met deze ziekte geconfronteerd wordt. Dus jij hebt die stichting opgezet? Nee, ik heb het niet opgezet. Nee. Laat dat even duidelijk zijn. Okay. Nee, de stichting bestaat nu 4 jaar. Die is gestart door alleen maar vrijwilligers. Dus dat is best wel uniek eigenlijk. Dat is bijzonder. En de eerste 3 jaar hebben ze eigenlijk ook gedraaid alleen maar op vrijwilligers. Dus pas sinds januari 2024 ben ik werkzaam voor de stichting. Dus het is echt een motor van vrijwilligers en het enthousiasme en de passie om kanker, hoe zal ik dat zeggen? Kanker als taboe de deur te wijzen. Maar ook gewoon mensen te helpen. Want ja, het is gewoon schrijnend hoeveel mensen met de ziekte geconfronteerd worden. Dus. Joke, ik heb jou vorige week gehoord. Ik was bij jullie verhaal. Dankjewel dat ik erbij mocht zijn. En het ontroerde mij. Dat ik dus tussen die mensen ook hun verhaal aanhoorde. Hoe het gaat, hoe het in het ziekenhuis verloopt. En wat jullie voor goede dingen doen. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, ik ben dus vrijwilliger bij Westerlicht en als gastvrouw. En daarnaast heb ik afgelopen dinsdag een informatieavond gehouden over kanker en vermoeidheid. En het doel was dus om wat meer inhoudelijke onderwerpen te gaan bespreken, maar ook de kans geven aan lotgenoten om het daarover te hebben samen. En ja, ik vind het zelf heel fijn dat ik de kennis die ik heb op mijn professioneel gebied in kan zetten voor Westerlicht. Ik heb zelf niet echt in mijn directe omgeving te maken gehad met zulke ingrijpende verhalen. Maar misschien dat dat ook weer goed is om wat afstand te hebben en toch goed te kunnen luisteren. Ja. Als vrijwilliger moet je dan medisch geschoold zijn? Nee, ik denk het niet. Ik denk dat we op allerlei vlakken mensen nodig hebben. Voor de inloop, voor activiteiten. En daar hoef je niet per se medisch geschoold voor te zijn. We krijgen allemaal een training van 3 dagen over communicatie en hoe ga je om met verhalen, hoe ga je om met emoties. Dus je wordt niet onvoorbereid in het diepe gegooid. Nee, dat begrijp ik. Want het is een beladen woord. Ja. Een woord waar je wil wissen. Maar ja, ik kan me niet indenken dat je daar niet mee te maken krijgt in je familie of vrienden. Ja, bij mij is dat meer wat verder weg dan de naaste kring. Natuurlijk ken ik ook mensen die kanker hebben of hebben gehad. Maar het is niet in mijn hele directe omgeving gebeurd. En dus dat is ook geen voorwaarde om vrijwilliger te worden. Ja.
Jorn, een sportieveling. Ja, Ik zie jou in een groen mooi shirtje naast me zitten. Maar wat is jouw doel hier? Mijn doel aan tafel is eigenlijk om aandacht te vragen voor een actie die wij gaan doen. Op 3 en 4 mei gaan wij met 4 vrienden, ik en 4 vrienden en ik, hardlopen voor Stichting Westerlicht. Wij gaan meedoen aan een wedstrijd, 24 uur lang hardlopen en zoveel mogelijk kilometers afleggen in 24 uur met ons team. En wij vonden het al een hele uitdaging voor onszelf, maar wij vonden het nog extra mooi om daar eigenlijk een goed doel aan te koppelen. En aangezien wij allemaal geboren en getogen zijn in Hulst als vriendengroep, hebben wij een lokaal doel uitgekozen. Dat vinden wij belangrijk omdat we dan direct weten waar het geld terecht komt. En zodoende eigenlijk Stichting Westerlicht gekozen. Vandaar dat ik hier ook aan tafel zit. Nou, en die marathonwedstrijd is in Sittard. Maar waarom wordt die dan hier niet georganiseerd? Want dat vroeg ik mij nu af. Ik zat dat te lezen, jouw krantenartikel. En dan denk ik, waarom wordt dat niet georganiseerd in onze streek? Dat is een goede vraag. Ja, de volgende marathon. Alle organisaties opgelegd. Nee, het is een officiële wedstrijd. Die is eigenlijk ieder jaar in Sittard. Een 24 uursloop. Wij kwamen dat tegen op internet en het was eigenlijk een idee zo van, een appje naar onze vrienden van, is dit niet eens een gek idee? Iedereen reageerde verbazingwekkend, dat gaan wij doen. En zodoende hebben wij ons ingeschreven voor die wedstrijd. En wanneer is die wedstrijd? Op 3 en 4 mei. Dus Oké, dat is vrij kort. Ja. En dan zoek je denk ik ook sponsoren. Zeker, ja. Wij hebben een donatiepagina opgezet met uitleg over onze actie en over wat Stichting Westerlicht doet. En eigenlijk kunnen mensen doneren via die pagina. Dat is op Why Donate. En zodoende halen wij via die website het geld op voor de stichting. En tot nu toe? Al een beetje in de bus? We hadden een heel... we hadden eigenlijk geen idee wat we moesten verwachten. Maar na 24 uur zaten wij al ruim over de €1000. We hebben een doel van €2500. Maar dat mag nog veel meer worden. We zitten nu al rond de €2300. Zo. Dus we gaan ons doel wel bijstellen. En wij hopen 3000 moet wel haalbaar zijn. Knap hoor, heel knap. Dit is echt wel chapeau. Huh? Nou, en je bent al lang aan het lopen of fietsen? Ja, eigenlijk zijn wij als vriendengroep sowieso wel sportief. Wij doen ieder jaar mee met hardloopwedstrijden. Marathon Zeeuws-Vlaanderen als estafette-team en allerlei andere verschillende loopjes. Maar dit is wel iets grensverleggends, zeg maar. Mooi. Dat vinden we allemaal wel eens mooi om te kijken waar onze grens nou ligt. Maar ook om het als vriendengroep gewoon samen te kunnen doen. En wij zien het ook gewoon als een weekendje weg. Maar dan... Tuurlijk, dan na afloop gezellig. Ja. Joke, ik wil nog eens even terug naar jou. Je bent vrijwilliger, maar wat doe je dan specifiek als vrijwilliger daar? Hoe begeleid je de mensen? Ik zit daar bij de inloopmomenten. Dat is op maandagochtend van 10 tot 12 en op donderdagmiddag van 1 tot 4. En daar kan iedereen binnenlopen om informatie te halen, maar ook gewoon om even een kopje koffie te drinken, verhaal kwijt. Krijgen we als mensen die zeggen van ik kom even langs, want ik heb een moeilijke week, want mijn partner is in deze week zoveel jaar geleden overleden. Even een praatje of een onderzoek gehad hebben. Maar je kunt ook kijken van, hebben wij over een bepaald onderwerp informatie? Wij mogen niet doorverwijzen, maar we kunnen wel zeggen van daar kun je informatie halen of daar. En voor de rest is het denk ik vooral je verhaal kwijt kunnen. Ja, een luisterend oor. Ja. En daarnaast probeer ik ook mee te denken in wat meer verdiepende onderwerpen. Ja. Mariska, zit er nog kans in dat je ook hier in West-Vlaanderen gaat opstarten? Nou, dat zouden we natuurlijk ontzettend graag willen. Maar dat valt en staat natuurlijk ook met vrijwilligers en ook met financiën. Dat zeg ik gewoon heel duidelijk. Dus daarom zijn we super blij met dit initiatief. Want dan kunnen we weer meer activiteiten organiseren, zoals Joke net zegt. Dat we meer verdiepende activiteiten, meer informatieavonden kunnen geven. Meer naamsbekendheid kunnen creëren. Want dat is eigenlijk op dit moment. En we zijn op dit moment nog onbekend. En dat maakt het ook
ook onbemind. En de drempel, wat we ook merken, is ontzettend hoog om bij ons binnen te stappen. Ze denken dat het alleen maar kommer en kwel en ellende is. Of dat er nog een bepaalde taboesfeer heerst. Maar of dat er veel gehuild wordt bij ons. En dat wil ik even, dat stigma wil ik wel even weghalen. Tuurlijk wordt er ook wel eens een traantje gelaten. Ja. Maar er wordt ook gewoon ook over de vakantie gepraat. Waar ga je naartoe? Of wat heb je van het weekend gedaan? En we merken dat er ook juist ook heel veel gelachen wordt. Kijk, kanker is wel het verbindende factor. Maar daarnaast is er nog zoveel om nog wel te kunnen genieten van het leven. Dus dat willen we ook wel degelijk centraal stellen. Dus ja, in de toekomst hoop ik zeker ook in deze kant een vestiging te openen. Maar dan hebben we wel heel duidelijk mensen en middelen nodig en enthousiaste vrijwilligers die dit natuurlijk ook verder kunnen uitbouwen. We moeten wel realistisch zijn. Dus voorlopig gaat eerst even onze focus nog uit naar de locatie in Hulst, waar we ook hard op zoek zijn naar enthousiaste mensen met, zoals Joke net vermeldde, met hele uitlopende profielen van mensen die bijvoorbeeld ook goed zijn in de administratie of marketing, social media, of die goede contacten hebben met fysiotherapeuten. Eigenlijk iedereen is eigenlijk welkom, ongeacht wat je achtergrond of wat je studie of wat je ook gedaan hebt. Dus dat wil ik zeker ook meegeven. En uiteraard ook jongere mensen. Ja. Die omarmen we zeker. Zeker, Dus, ja. Ik vind het wel heel bijzonder, want ik kende het niet. Nee. En ik vond het ook heel mooi dat ik het werd ingelegd van, goh, wil jij dit doen? Ja. En toen dacht ik, het ligt ook in mijn lijn. Doordat ik afstudeer met de eerste opleiding in Nederland. En dan denk ik, dan zie je dat het staat met vrijwilligers. En dan zie je jong bloed die ervoor gaan hardlopen. Dat vind ik gewoon geweldig. Ja, en niet van, nou, we gaan eventjes een sappie doen ergens aan de bar. Maar ik ga eens eventjes met het zweet werken. Ja, dat vind ik gewoon knap van je. Ja. Dat meen ik echt. Ja. Maar dit is ook jouw kans om nog een oproep te doen aan nieuwe vrijwilligers. Ja, zeker. Dus voel je je aangesproken door het onderwerp of zeg je van, ik wil graag mijn steentje bijdragen aan de maatschappij. Ongeacht je leeftijd, ongeacht je achtergrond of je opleiding, ben je van harte welkom om met ons contact op te nemen en onze stichting verder te laten groeien. Dus, dat is heel mooi. Ja. Heb je nog iets toe te voegen, Joke? Ik denk dat iedereen wel iets mee kan brengen vanuit zichzelf wat ons kan helpen. En wat ik eerder ook zei, al is het maar dat je goed kan organiseren of zegt van, nou, ik vind het toch wel prettig om op evenementen koffie te schenken. Iedereen kan een steentje bijdragen. Ja, maar ik denk ook dat het een stukje onbekendheid is. Dat je niet weet wat het is. Dus daarom was ik ook enorm getriggerd en nieuwsgierig. Wie zit er hier achter? Wie zijn de motors? En dan denk ik van, als je dan hoort dat jullie vertelt dat het zo groot is. Maar hoe staat de ziekenhuizen tegenover? Kennen die dit? Moeizaam. Dat is een ander verhaal. Het is moeizaam. Het is moeizaam? Het is moeizaam. Het is, we zijn echt een verlengstuk van de zorg en wij proberen ook de zorg te ontzorgen. Dus als mensen bij ons een bezoek brengen, dan hebben ze ook minder besparen ze in ieder geval een bezoek of aan de huisarts of aan een specialist of aan het ziekenhuis. Dus we ontzorgen echt ook statistisch gezien ook de zorg. In het ziekenhuis zijn er ontzettend veel goede verpleegkundigen, ook oncologische verpleegkundigen, maar die hebben het enorm druk. En die hebben niet altijd meer de tijd. En die tijd kunnen wij wel geven. Dus wij willen ook heel duidelijk zeggen, we zijn er ook echt voor het verlengstuk van stuur ze naar ons door. En als we merken van dat ze toch een medische ondersteuning nodig hebben, dan sturen we ze uiteraard ook terug. Dus we zijn echt het verlengstuk van de zorg. We zijn echt om de zorg ook te ontzorgen. Ja. Dus en of je een fysiotherapeut bent, of diëtist, of kapster, of schoonheidsspecialist, of waar je met huid te maken hebt, het maakt niet uit. We zijn er in ieder geval allemaal om de kankerpatiënten te ondersteunen. Ja, eigenlijk moet daar meer op ingehaakt worden, vind ik zelf. Dan de mensen echt een station krijgen, waar kunnen we naartoe? Ja, want dat heb ik ook gemerkt in het verhaal. En dat ik dacht van je loopt tegen die dikke muur op en je komt niet verder. Dan wordt niet naar je geluisterd. En aan de ene kant is er geen tijd voor. Dus ik ben ook heel blij dat jullie bij mij hier aan tafel zitten en dat je verhaal kan doen. Wat je doet, dat je workshops geeft, dat je kan praten. Zeker. Ja? En dan zie je ook na afloop van zo'n avond dat mensen blijven praten nog even in groepjes.
Omdat ze toch een stuk herkenning zien bij de andere gasten van Westerlicht. Ja, mooi. Jorn, komt er nog een vervolg? Op de wedstrijd? Ja? Nou, dat kunnen we na 4 mei zeggen. Ja? Ik. Geen blessures, hè? Geen blessures. Nee, we gaan komende week in ieder geval nog heel hard trainen. En dan reizen wij 3 mei af naar Sittard. En dan start om 4 uur onze wedstrijd. En dan gaan we eerst ons tentje opzetten en ons optimaal voorbereiden. En dan hopen wij tot die tijd nog zoveel mogelijk geld op te halen voor de mooie stichting. Prachtig. Nou, vind ik hartstikke mooi. En dan 5 mei, een feestje. Ja, toch? Ja, of de voeten omhoog. Nou, ik wil vragen, heb je nog iets toe te voegen aan jullie verhaal? Wil je nog iets aan mij kwijt? Nou, ik vind het in ieder geval fantastisch dat Jorn en zijn vrienden zo'n initiatief opzetten. En met zulke initiatieven zijn we ontzettend blij dat ook jonge mensen zich willen inzetten voor de stichting. Ook al is dat niet, we zeggen, iedere week als vrijwilliger, maar dat er heel veel mogelijkheden zijn om onze stichting verder naamsbekendheid uit te dragen. Dus met deze initiatieven zijn we alleen maar ontzettend dankbaar en blij. En ik hoop dat er meerdere mensen zullen volgen. Dus dankjewel aan Jorn en dankjewel ook voor je enthousiasme. Dus daarmee wil ik afsluiten. Joke? Nou, ik denk dat we met geld wat jullie ophalen weer leuke dingen en nuttige dingen kunnen doen voor de gasten van Westerlicht Hulst. Mooi. Dus. Ja. Nou, ik vind het een super initiatief. Hartstikke mooi. Het triggert mij om ook weer verder te kijken en ook aan te haken en te verbinden. Nou, daarom wens ik de kijkers een hele fijne avond toe. En ik hoop dat jullie dat bezwaard gevoel van kanker, dat is taboe, dat het een beetje anders wordt bekeken. En dan de vrijwilligers kunnen aanhaken. Dan wens ik je een fijne avond. En tot de volgende keer.